Так, ну что, продолжает лидер партии коммунистической давать интервью на камеры. Их очень много, поэтому это занимает время. Ну и чтобы вы имели немножко представление о Бельгии. Здесь доступ свободный, никто никого не боится, ничего. И вот покажу вам образ человека, который стоит напротив лидера. Вот, чтобы вы представляли. Вот человек, он бедный, у него нету денег, то есть это вот образ Европы. Вот на голые ноги, разорванные сандали. Вот так вот живет капиталистическая Бельгия. Поэтому, возможно, и лозунг справедливый. Вот человек внимательно слушается, чтобы вы так понимали. Со своей котомочкой, скарб его бедный, несчастный. Ну все, сейчас, похоже, начнется. Все, пошел к трибуне. Так, все пошли слушать поближе. Народ объединяется, соединяется. Все камеры остались здесь. Так, идем, занимаем позицию. Идем, занимаем позицию получше, чтобы послушать. Так. Камеры перемещаются поближе. Ну, займем, может быть, вот здесь позицию. Так, все камеры перемещаются на передний план.
Так, ну что, призывный бой был исполнен, все собрались, все сейчас будут внимательно слушать, что скажет лидер партии. Надеюсь, это будет сейчас. Merci beaucoup les fourmis, merci beaucoup. Voilà, on est nombreux aujourd'hui ici à Bruxelles pour ce 1er mai du PTB. Vraiment. Mais zo meteen komt Raoul Herenbouwer, onze voorzitter van de PvdA, zijn speech geven. En verwelkomen wij twee Tunesianen die al weken strijd zijn aan het voeren. De quoi de plus normal pour ce 1er mai. Le 1er mai, c'est la fête du monde du travail et de ses luttes. Mais avant tout ça, camarades, regardez autour de vous. Vraiment, kijk eens allemaal rond jullie. Echt waar. Wij staan hier vandaag met één speciale boodschap. Avec un message spécial, taxer les riches. Want wij met de PvdA zijn voor een superrijke tax. Faisons contribuer les millionnaires, ceux qui accumulent les richesses, pendant que nous devons nous serrer la ceinture. Taxer les riches, taxer les riches. C'est le message que nous voulons faire entendre. Nous allons le faire résonner partout en Belgique. Een boodschap dat wij in Antwerpen, in Gent, in Leuven, in Charleroi, overal waar de PvdA staat, gaan we het bericht laten horen. Zeg, tu es prêt pour lancer le son? Акселериш заставит платить богачей, буржуев. Вы заплатите за все. Такой патричок, такая песенка для поднятия настроения. Notre message est important, camarades. Vraiment, si on écoute le gouvernement, ce sont toujours les travailleurs et travailleuses qui doivent payer cette crise. Aussi, vous avez raison. Wouh, bravo, c'est vrai. Говорит, что государство, что рабочие всегда все платили. Een verzet van de werkende klasse, de vakbonden en van de PvdA. Daarom accueillons donc chaleureusement notre président, onze voorzitter, Raoul Herenbouwer! Встречаем нашего президента Компартии. Bruxelles, vous êtes chauds! Ah là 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 là, ça fait plaisir de vous voir ici aussi nombreux aujourd'hui. Beste vrienden, beste kameraden, zoals u weet is het een nationale speech, dus ik ga in 2 talen spreken. En donc, petite précision d'emblée évidemment, je vais parler évidemment en 2 langues parce que wij zijn één, nous sommes un, camarades. Dus als voorzitter van de Nationale Partij zal ik in beide talen spreken en dus zou ik vandaag wel ook ons kameraden in Antwerpen, in Gent, à Liège, à Bruxelles, je dis tous ensemble, bon 1er mai à tous les camarades. Het is 1 mei, dag van de arbeid, 1 mei de dag waarop de wereld van de arbeid haar stem laat horen. 1 mei de dag bij uitstek, beste vrienden, kameraden, om het te hebben over de groeiende ongelijkheid in onze samenleving. Aujourd'hui, c'est le 1er mai. Le jour où le monde du travail fait entendre sa voix, camarades. Le jour par excellence pour parler des inégalités croissantes dans notre société. Car, camarades, il y a un véritable tabou dans ce pays. Heerst echt een taboe in dit land. Een taboe waar niemand over durft te spreken. Een taboe over de echte transfers in ons land. Want als het over money gaat, doet er een altijd alsof we allemaal in hetzelfde schuitje zitten.
dat we met z'n allen een broekriem moeten aantrekken en langer moeten werken. Wij, kameraden, gaan vandaag dit taboe doorbreken. Wij gaan spreken hier, beste kameraden, over de ongelijkheid in onze samenleving. Wij gaan spreken over de superrijken en de multinationals. En ik denk dan natuurlijk, beste kameraden, aan de 37 miljardairs in ons land. Ik heb het over de 1% van de Belgische bevolking die in totaal een vermogen van 662 miljard euro bezit. 662 miljard, beste kameraden. Nog nooit eerder in ons land is er zo'n concentratie van economische rijkdom geweest. En elders in de wereld ook niet trouwens. In de fiscale hervorming van de federale regering wordt daar met geen woord over gerept. Het is hoog tijd, beste vrienden, beste kameraden, dat we ons eens richten op de mensen met de breedste schouders. In ons land, beste kameraden, betaalt een miljardair vandaag 0% belastingen op de meerwaarde die hij maakt op aandelen. 0. Terwijl de werkende mensen tot de helft van hun inkomen worden belast. Ja, beste kameraden, België is een belastingshel voor de werknemers, maar een belastingparadijs voor de ultrarijken en de multinational. Een klein clubje superrijken wordt steeds rijker, terwijl de mensen die de rijkdom creëren met moeite de maand doorkomen. En wat doet de regering, beste kameraden? Ze verhoogt de accijnzen op onze energiefactuur. Daarom zeggen wij duidelijk met de PvdA vandaag op 1 mei, het is genoeg geweest, beste kameraden. Wij zeggen duidelijk, tax the rich! Таксировать богатых, потому что они здесь просто Tuurlijk dan. устроили рай для себя. Het is tijd voor eerlijke belastingen. Ons voorstel voor een miljonairtax ligt op tafel in het parlement. Wij willen een belasting invoeren van 1% op de netto vermogens boven de 1 miljoen euro. 2% boven de 2 miljoen euro. En 3% boven de 3 miljoen euro. Op die manier, beste kameraden, raken we enkel de superrijken. Onze miljonairstax zou 8 miljard euro opbrengen en kan morgen al gestemd worden. Die 8 miljard euro, beste vrienden, beste kameraden, kan gebruikt worden voor ons pensioenen, voor onze gezondheidszorg en voor onze openbare diensten. Dus wij zeggen duidelijk, tax the rich, comrades! Et cette dernière, je vais vous la refaire en français parce que je voudrais que tout le monde... Сейчас он повторит на французском. Camarades, ce tabou dont personne n'ose parler, c'est celui des inégalités dans notre société. Alors que le gouvernement nous impose à tous de nous serrer la ceinture, la richesse s'accumule et se concentre de plus en plus dans les mains de quelques ultra-riches et de quelques multinationales. Aujourd'hui, chers camarades, nous allons briser ce tabou. Dans notre pays, les milliardaires payent 0% d'impôt sur les plus-values qu'ils font avec leurs actions. 0 €. Alors que les travailleuses et les travailleurs sont taxés jusqu'à la moitié de leur salaire, la moitié de leurs revenus, les millionnaires payent 0. Oui, la Belgique est un enfer fiscal pour les travailleurs, mais un paradis fiscal pour les super riches et les multinationales. Un petit club de super riches s'enrichit de plus en plus, tandis que celles et ceux qui créent la richesse des travailleurs ont beaucoup de mal à boucler leur fin de mois. Et que fait le gouvernement? Je vous le demande, moi, que fait le gouvernement? Il ne trouve rien de mieux qu'à augmenter les accises sur notre facture énergétique. C'est pourquoi nous disons clairement, chers camarades, avec le PTB, nous disons clairement, ça suffit, tax the rich! Yeah! Yeah! On leur dit ça, on leur dit, bien sûr! On leur dit ça, bien sûr! Notre proposition de taxe des millionnaires, elle est là, elle est sur la table du Parlement, il suffit de la voter, c'est clair. Nous voulons instaurer une taxe d'1% sur les fortunes de plus d'1 million d'euros, 2% 2 millions et 3% sur les fortunes de plus de 3 millions d'euros. C'est de cette manière-là que nous allons toucher les super riches. Cette taxe rapporterait 8 milliards d'euros et peut être votée demain au Parlement fédéral belge. Ces 8 milliards d'euros,
servirait à refinancer nos pensions, servirait à refinancer nos soins de santé et nos services publics. Alors évidemment, chers camarades, les partis de droite s'y opposent. Les De Croo, les Georges-Louis Boucher, les De Wever, bien sûr. Ah ben eux, attendez, eux c'est facile, c'est l'argent dans le pocket, ils font partie des riches, donc eux ils sont tranquilles.